Nou, het kost me wel eens goed volle. Ja, dus thuis is goed keper wij. Ja. En het collegiaat is al heel vol, dus ja. Het is ook moeilijker steeds om een kamer te krijgen, dus dat maakt het echt lastig. En vooral, ik denk dat de squaltijden ook naar beneden in het aantal contacttoeren, dus dan is thuiswijning gewoon makkelijker. Ik heb mijn ponies bij huis staan en als ik die allemaal moet nemen is dat heel duur, dus daarom ben ik nog thuis. Je hoeft je eigen boodschappen niet te betalen en geen huur, dus het is wel gewoon een stuk makkelijker. Financieel voordelig en ik woon niet heel ver. En als het financieel uit kan, zou je zo gauw als je kunt het huis uitgaan? Ja, of hoe zeker wel, ja. Het Fries Sociaal Planbureau ziet de oorzaken in lange wachtlijsten van vaak dure huurwoningen en hegere eisken die steld worden aan een hypotheek. Ze bepraten joert op het symposium de staat van Friese jongeren in de Neushoorn in Ljouwert de gevolgen van het langer bij en memwijen. Je ziet inderdaad ook dat jongeren gewoon langer thuis blijven wonen. En dat ze dus minder zelfstandig zijn. En als zij zelfstandig zijn, zou dat beter zijn voor de leefbaarheid in de dorpen en de wijken waar jongeren wonen. Ze kunnen zich niet binden met een buurt, want ze weten nog niet waar ze willen wonen of waar ze kunnen wonen. Maar ook bijvoorbeeld kinderen zouden uitgesteld kunnen worden doordat ze geen eigen huis hebben. Verder komt op het symposium, met als thema leren, werken en wijen, naar voren dat Friese jongeren leger oplaat binnen als in de rest van het land. 13% van de jongeren docht het VWO, landelijk is dat 18%. Wielst de scores op de CITO-toets gelijk binnen. Wij denken zelf dat dat komt door het ambitieniveau van ouders en leerkrachten. Het komt uit eerder onderzoek van de Rijksuniversiteit. En het ambitieniveau betekent dat ouders en docenten het minder belangrijk vinden dat jongeren een hoger diploma halen.